Frans, wat heb jij met Valkenburg? Ja, kijk, ik kwam hier vroeger al als kind natuurlijk naar de Valkenburgse grotten en het speeltuintje hier in Valkenburg. Maar ja goed, het is vandaag wel enorm druk en je ziet hoe dat Nederlandse muziek leeft en alles is oranje. Dus ja, het is gewoon wel heel erg leuk om op deze manier nog een keer terug te komen in Valkenburg. Ik ben nu zeg maar zelf tegenwoordig ook aan het schrijven en aan het produceren. Dus mijn nieuwe album wat nu gaat uitkomen heb ik ook helemaal zelf gemaakt. Dus de tekst en muziek. En dat ga ik ook helemaal zelf maken. Dus ook weer een nieuwe stap. Dus ja, Nederlandse muziek is toch iets wat echt in mijn hart zit eigenlijk. Je zet al je nieuwe album, ben je helemaal zelf aan het schrijven. Is het al klaar op de achtergrond? Ik heb hem al helemaal klaar en de komende maanden gaan we het allemaal opnemen. Maar de liedjes zijn klaar, de demo's zijn helemaal klaar. En ja, mijn omgeving is heel verrast. Het is eigenlijk ontstaan een paar jaar geleden toen ik zelf af en toe een liedje schreef. Dan ben je zelf nog zeg maar zo van ja, zal ik het doen, zal ik het niet doen. Ja, op een gegeven moment vond de omgeving het zo leuk dat ze zeiden van ja, je moet er echt wat mee doen. En ik heb de stap gewaagd en iedereen vindt het hartstikke leuk. En ik vind het ook leuk om te kunnen doen. En ik kan er ook heel veel van mijn gevoel erin kwijt. En ja, ik ben er gewoon heel erg trots op, zeg maar. Nou, het is dit jaar voor mij gewoon een heel voorbereidend jaar. Ik ga werken aan mijn nieuwe album. En dan komen we volgend jaar met hele nieuwe dingen. Wat ik heel erg leuk vind, kan ik helaas er niks over zeggen. Maar volgend jaar gaan we in ieder geval mijn fans weer op een hele leuke manier verrassen. Dus ja. Over verrassingen gesproken, Bananasplit, hoe gaat het daarmee? Heel goed, we hebben een aantal bekende Nederlanders weer gruwelijk te pakken genomen. En die zijn dat waarschijnlijk nu op de zomervakantie aan het verwerken. Dus